De PJ Leeuwarden, die het 24 jaar bestiert, bloot iepen, maar zal net ontkomen onder bezuinigingsmaatregels van het kabinet. In de gevangenis met 250 cellen zullen haast 100 cellen geschikt maken worden voor meerdere detineerden. Voor het personeel betekent dat er wat drukker is op de afdelingen en dat dat ook wel wat spannender is. Omdat je als mensen met 2 mensen op een cel zitten, het soms heel gemoedelijk kan gaan, maar het kan ook leiden tot conflicten. Nou, en je weet niet altijd wat er achter die deur gebeurd is als je na een nacht de deur open doet. Verder wordt het verblijf voor gevangenen soberder. Recreatieve programma's in de jongtijden en weekends zullen verdwijnen. In de Ljouwte gevangenis werk je 224 mensen. Van de middag wordt het personeel informeerd. Zat het nou liek het voor u geen nadelige consequenties. Dus ja, wij drinken een bierke. Wij zijn blij dat we hier blijven. Dat zullen we net ontkennen. Maar als zoals wat er gebeurt in de feesten is het toch heel het land heen. Dan bart er nogal wat dat je 340 miljoen bezuinigingen willen en zo'n 300 arbeidsplakken bezuiniging.